Zo'n september verliezen hier neemt Rinske haast elke dag een frisse doek in het malle Graafsgat. Een marke tussen kalm en engwirm. En dat voldocht haar heel goed. Ik ben hier maar begonnen omdat ik ik wil graag zwemmen. En ik voel me heel vrij in het water. En ik voel me verbonden met de natuur. En met hoe het is, met hoe het seizoen is. Maar ik merk dus echt dat het me heel goed doet. Mijn lichaam, dat ik me heel fijn erbij voel. Want het is gewoon als een fitness, zeg maar. Elke dag doe ik het en dan voelt het gewoon alsof ik een uur te sporten was. Rinske verneemt dat het boetenzwemmen een positieve invloed op haar had. Zowel fysiek als mentaal. Dat ik minder honger heb bijvoorbeeld. En dat het gewoon heel fijn is. Hè? Ik voel me heel sterk en ik voel de kracht van mijn lichaam. Nou, en dat is Wim Hof, die wordt ook heel populairder. En dat probeer ik dan te passen. Ik al leidt er nou een laagje ijs, dat houdt Rinske net zin om ek nou het water in te gaan. Al had ze wel een paar handige technieken die ze gebruikt om de kel te troosten. Bij het in het water gaan moest die goed concentreren op die ademhaling heen. Voordat je in het water gaat, dan ademst in en dan als het moment dat je in het water gaat, dan ademst uit. En vervolgens concentreert hij op die ademhaling. En dan viel het wel dat het koud was, maar dat kist dan omzetten of zo. Dan kist eigenlijk die geest uitzetten, zeg maar. En dus iedereen kent het en het is ook heel goed. En dus ik lees op televisie dat mensen met ziektes, dat die ook daar heel veel baat bij hebben. Maar het is wel belangrijk om goed te luisteren naar je lichaam. En als het aandoeningen heeft, dat dat dan eerst oorlijst met een deskundige. En dan mag het nooit alleen gaan. Hoe wie het? Ja, heerlijk fris. Ja, lekker. Ja. Net koud? Nee, alleen mijn handen zijn heel koud. Wat voor gevoel jouwt het? Ja, lekker fris. Gewoon heerlijk. Ja. Dat die lichaam dat kan, is gewoon heel fijn om te voelen. En wel lekker naar huis? Ja, direct lekker aanklaaien en dan thuis even thee drinken. En dan even in beweging, even huppelen op gang. En dan even gewoon in beweging wezen. En dan ben ik vaak na een uur gewoon weer helemaal warm. Het is wel mijn bedoeling om terug te gaan. Ja, dus ik ben wel heel nieuwsgierig hoe de rest van de winter wordt. Ja.